Goedemiddag. Mijn naam is Maurits-Jan Westhoven. En dat is niet zo belangrijk. Want er is eigenlijk maar één naam belangrijk. En dat is de naam van de Heer Jezus Christus. En in die naam mogen wij hier bij elkaar zijn. En het is voor mij een bijzonder voorrecht om met jullie iets te mogen delen over het woord van God. Ik denk, het is wel zo netjes, aangezien ik hier de eerste keer mag staan om even kort iets te vertellen. Ik ben dus Maurits-Jan Westhoven. Ik woon momenteel in Hardingsveld. En onder andere visiedrager van Stichting Met Jezus Wandelen. Waar ik vooral op muzikaal gebied alles wat ik doe sinds de afgelopen 5 jaar in de vorm van een stichting doe. Om dat ook met een breder platform te kunnen draaien. En eigenlijk is het verhaal dat ik ben, nadat ik tot levend geloof was gekomen, ben ik dat een soort van vanuit mijn naam gaan doen. En dat was dus Maurits-Jan Westhoven. En daar had ik een logo, zoals het ook op mijn trui staat. Maar het ging wel heel veel om mij. En ik heb op een gegeven moment ontdekt van, het moet helemaal niet om mij gaan. En nu is het met Jezus wandelen. We hebben gewoon hetzelfde logo en dezelfde initialen. Minder Maurits en meer Christus. En waarom? Ja, ik geloof als Jezus je hart verandert, dat je dat wil delen met een ieder. Ik geloof ook dat ieder mens geboren is met een godsbesef. Ik geloof zelf niet in atheïsten. Ik geloof dat God dat ook niet doet. Ieder mens gelooft van zichzelf wel iets. En dan komt al gauw de vraag. Wat gelooft men dan? En ja, er zijn mensen die dus geloven dat er niets is, maar ja, ik heb daar zelf moeite mee. En vaak als je met dat soort mensen doorpraat, geloven ze ook wel weer dat er iets is. En ook heel veel mensen die misschien moslim zijn, of boeddhist, of christen, hebben vaak geen idee, heb ik ontdekt in de afgelopen 11 jaar dat ik met Jezus mag wandelen, wat ze geloven. En ik denk dat het mooi is om, als ik hierna mag staan, of dat ik muziek maak, of ik ben bijvoorbeeld ook betrokken bij de politieke partij Jezus Leeft. Maar in welke arena van het leven dan ook, zouden wij die naam verkondigen, die naam van Jezus. En is daarin met Jezus wandelen, hè, of het wandelen als een geliefd kind van God, zoals Efeze 5 dat zo mooi zegt, het fundament van ons christen zijn. Nou, dat was even een korte inleiding die ik graag nu zou willen meegeven. In het boek Prediker staat geschreven, wat er is geweest, Prediker 1 vers 9 tot en met 11, dat zal er weer zijn. Wat er plaatsvindt, dat zal weer plaatsvinden. Er is niets nieuws onder de zon. Is er iets waarvan men kan zeggen, kijk eens, dat is nieuw? In de eeuwen voor ons is het er al geweest. Er is geen herinnering aan de vroegere dingen. Ook aan latere dingen die nog komen, zal geen herinnering zijn bij hen die daarna komen. En ja, tegelijkertijd zegt diezelfde Bijbel in Romeinen 5 vers 4. Want alles wat eertijds geschreven is, is tot ons onderwijzing geschreven. Opdat wij in de weg van volharding en vertroosting door de schriften de hoop zouden behouden. Men zegt dat als we iets kunnen leren vanuit de menselijke geschiedenis, dat is dat de mens over het algemeen niets leert van de geschiedenis. Maar gij geheel anders. Wij mogen leren van de geschiedenis en zeker van de geschiedenis zoals die opgetekend is in de Bijbel. Vandaag wil ik het met u hebben over het Bijbelboek Rut. Omdat ik geloof dat ook van deze geschiedenis wij heel veel kunnen leren. En ja, de middag is te kort om het hele boek uitgebreid te kunnen behandelen. Maar het lijkt me mooi om daar toch in een soort van vogelvlucht met u doorheen te gaan. Om wat punten daar uit te pakken die ik u graag deze middag zou willen meegeven. Het boekje Rut
is eigenlijk de verbinding tussen de dagen van de richteren aan de ene kant en de dagen van de koningen aan de andere kant. Het boekje Rut begint dan ook met in de dagen dat de richters het volk richten. Wat waren dat dan voor dagen? Richteren eindigt in Richteren 21, vers 25. Met een uitspraak die typerend was voor die tijd, maar waarvan ik ook geloof dat die eigenlijk heel typerend is voor deze tijd. In die dagen was er geen koning in Israël. En een ieder deed wat juist was in zijn eigen ogen. En dat is waar het misgaat. En wij hebben dan in Nederland misschien wel een koning. Maar hoeveel heeft hij dan nog te vertellen? En in hoeverre gehoorzamen wij daar nog aan? Maar wij, geheel anders. Wij hebben wel een koning. Wij dienen koning Jezus. Een koninkrijk, niet van deze aarde. Maar wat zich wel op een dag uit zal breiden naar deze aarde. Maar goed. Er is dus inderdaad, zoals prediker zei, niets nieuws onder de zon. En het boek Rut begint dus in de dagen van de richteren met een tragisch verhaal. Namelijk een man genaamd Elimelech, die samen met zijn vrouw Naomi en zijn twee zonen op pad ging vanwege een hongersnood in het land. Hij trok naar de velden van Moab. En die hongersnood, zeker in die tijd, dat zien we in het boek Richter ook terug, het was een discipline van God. Er was ook alleen hongersnood in het land. En een dag reisden we dan verder in de velden van Moab, was geen hongersnood. En het was niet de bedoeling dat mensen voor die discipline van God op de vlucht gingen. Maar het was de bedoeling dat men zich zou verootmoedigen en de Heer zou aanroepen. Maar deze Elimelech, van wie de naam betekent, mijn God is koning, die koos ervoor om weg te lopen van het oordeel en met zijn gezin naar de velden van Moab te gaan. Paulus schrijft in de Efezebrief over de geestelijke wapenrusting. Dan schrijft hij: verder, mijn broeders, wordt gesterkt in de Heer en in de sterkte van zijn macht. Bekleed u met de hele wapenrusting van God, opdat u stand kunt houden tegen de listige verleidingen van de duivel. Want wij hebben niet de strijd tegen vlees en bloed, maar tegen overheden, tegen machten, tegen de wereldheersers van de duisternis van dit tijdperk, tegen geestelijke machten van het kwaad in de hemelse gewesten. Neem daarom de hele wapenrusting van God aan, opdat u weerstand kunt bieden op de dag van het kwaad en na alles gedaan te hebben stand kunt houden. Houd dan stand, uw middel omgord met waarheid, bekleed met het borstharnas der gerechtigheid, de voeten geschoeid met de bereidheid van het evangelie van de vrede. Neem bovenal het schild van geloof op, waarmee u de vurige pijlen van de boze uit zult kunnen blussen. En neem de helm der zaligheid en het zwaard van de geest, dat is Gods woord, terwijl u bij elke gelegenheid met alle gebed en smeking bidt in de geest. En daarin waakzaam bent met alle volharding en smeking voor alle heiligen. Bid ook voor mij, omdat mij het woord gegeven wordt bij het openen van mijn mond, om met vrijmoedigheid het geheimenis van het evangelie bekend te maken, waarvan ik een gezant ben in ketenen, opdat ik daarin vrijmoedig mag spreken wat ik moet spreken. Paulus beschrijft hier de wapenrusting van een soldaat en geeft daar een geestelijke toepassing aan. Hij heeft het over een gordel, hij heeft het over een borstharnas, hij heeft het over een helm, een schild, een zwaard, schoeisel, maar hij heeft het niet over rugdekking. En weglopen is veelal niet de oplossing voor de problemen. En dat zien we hier ook. Elimelech liep weg. Hij keerde God en zijn volk de rug toe. En
het kwaad geschieden. Tijd en toeval treft hen allen, zegt hetzelfde Bijbelboek Prediker waarmee ik deze samenkomst begonnen ben. Door de stormen van het leven is de vraag, maakt iets je bitter of beter? We hebben een keus hoe we met omstandigheden omgaan. En dat zien we bijvoorbeeld ook terug in het eind van hoofdstuk 1, waarin Naomi, wat de lieflijke betekent, zegt, noem mij niet langer Naomi, maar noem mij Mara, wat bitter betekent. En de lieflijke verandert in die zin in de bittere. Dat is ook wel logisch, want aan het begin van het boek verliest zij haar man. Haar zonen nemen voor zich Moabitische vrouwen. Ze slaan de handen ineen met buitenlandse volken, zou je kunnen zeggen. En sterven ook. En Naomi blijft achter. Geen man, geen zoon, wat in die tijd zo belangrijk was. Met haar twee schoondochters. En dan hoort zij dat God naar zijn volk heeft omgezien om brood te geven in het broodhuis. Bethlehem betekent letterlijk broodhuis. En nadat ze dat heeft gehoord, besluit ze terug te keren. Naar het land. Naar Israël. En dan heb je daar die twee schoondochters. Orpa en Rut. En die zeggen, nou, wij gaan met u mee. Maar bittere mensen geven over het algemeen geen goede adviezen. En dan zien we dus dat Naomi ze aanmoedigt. Haar beide schoondochters aanmoedigt. Om niet mee te gaan. Keert u ook terug naar uw ouderlijk huis. Ja? Begin opnieuw. Laat het los. We hebben gefaald. En zij heeft 50% succes. We lezen over Orpa. Dat ze terugkeerde naar haar volk en haar goden. Tegelijkertijd lezen we over een Rut. Die zich vastklampt. En die zegt, dring er bij mij niet langer op aan u te verlaten en weg te gaan. U vandaan, maar waar u gaat, daar zal ik gaan. Waar u overnacht, zal ik overnachten. Uw volk is mijn volk en uw God is mijn God. Rut had blijkbaar door alles heen in Naomi de God van Israël leren kennen. En die wist dat ze zich daaraan vast moest klampen. Ik heb zelf 30 jaar zonder God geleefd. Ik had wel eens van Jezus gehoord, maar ik had tegelijkertijd ook wel eens van de paashaas en de kerstman en allerlei figuren gehoord. En voor mij hoorde Jezus in dat rijtje thuis. En ik had wel een godsbesef van er moet ook meer zijn dan dit. Maar op de dag dat ik deze Jezus leerde kennen, toen wist ik, hier moet ik me aan vastklampen. En dat doe ik tot op de dag van vandaag. Amen. Ik lees mijn Bijbel. En ik bid elke dag. En ook ik, zoals we in het getuigenis van onze zuster ook zo hoorden, heb daar wel eens moeite mee en weet niet wat te bidden. Maar God weet wat wij zouden bidden. Een heerlijk bemoedigend getuigenis. Bedankt daarvoor. En zo ook Rut. Rut liet zich niet wegsturen. En toen Naomi dat door had, drong zij niet langer aan. En ging samen met Rut terug naar het land. En toen ze daar aankwam, zei ze dus van, toen de vrouwen vroegen, is dit Naomi? Ze zei ze, nee, noem mij niet langer Naomi. Noem mij niet langer de lieflijke, maar noem mij de bittere. Want de Almachtige heeft mij grote bitterheid aangedaan. Ik ging rijk weg. Maar God liet mij arm wederkeren. Zou u mij Naomi noemen terwijl God tegen mij is geweest? Nu de Almachtige mij dit kwaad heeft aangedaan, ze gaf God de schuld. Hoe vaak doen we dat niet in ons leven? En dan pas roepen we God aan als het misgaat. En zelfs mensen die God helemaal niet kennen, die weten hem te vinden als het misgaat in hun leven. En die weten hem toch de schuld te geven. Maar was dat zo? Had zij lege handen? Had zij niet een fantastische schoondochter naast zich staan? Die naast haar blijft staan, ondanks haar jammerklacht? En dat is eigenlijk het einde van hoofdstuk 1. En dan begint er een nieuw hoofdstuk in het leven van
Rut en Naomi. En daar maken we kennis met een nieuw figuur. In dit schaalspel zou je kunnen zeggen. En zijn naam is Boas. Van Boas wordt gezegd dat hij een zeer vermogend man was. Dat is het eerste wat we over hem lezen. Een bloedverwant van de kant van Naomi. Een man van vermogen, een zeer vermogend man. Interessant is dat ditzelfde woord wat vanuit het Hebreeuws voor vermogen wordt gebruikt, later ook op Rut van toepassing wordt gebracht. Alleen dan wordt het vertaald met deugdelijk. Dit vermogen spreekt niet van een aards bezit of een rijkdom, maar het spreekt van karakter. Van, ja, zoals over Jozua en Caleb werd gezegd, ze hadden een uitmuntende geest. Ze waren anders, ze dachten anders. En deze Boas was een man met karakter. Een man die anders dacht. En dat was Rut ook. Zij was een vrouw die anders dacht. Zij was een vrouw die zich vast had geklampt aan de God van Israël. Zij was een vrouw die onder zijn vleugelen de toevlucht had genomen. En dat uitte zich, zij kreeg liefde voor die God en zijn woord. En zij las de Torah. En zij ontdekte dat zij niet alleen als vreemdelingen, maar als weduwe ook rechten had binnen dit samen zijn. En een van die rechten was dat ze aren mocht rapen. Hè. Ze moesten de hoeken van het veld laten staan. En zij had het recht om de gevallen aren op te rapen die tijdens het oogsten achtergebleven waren. En zij vroeg aan Naomi, mag ik dat doen? En ze kwam op de akker van deze Boas terecht. En dan zie je dat God het God is die de omstandigheden gebruikt om zijn wil te doen uitwerken. En dat Naomi met Boas in contact komt. En dat Boas een man is naar Gods hart. Dat Boas continu zegen uitspreekt. Als hij het tegen zijn knechten, het eerste wat hij zegt, de Heere zegen u. Waarop zijn knechten ook weer met datzelfde reageren. Met de Heere zegen u. Omdat wat je zaait, dat zal je oogsten. Efeze 5 zegt het zo mooi. Dwaze praat en lichtzinnige taal zijn verkeerd. Veel meer past u immers dankzegging. Wij zouden zegenen. Wij zouden dankbaar zijn. En zo was Boas. Boas van wie de naam betekent. In hem is mijn kracht. Een type van de Heer Jezus Christus. De meer dan Boas zou je kunnen zeggen. Die voortdurend zegen over ons uit wil spreken. En als Rut dan op een gegeven moment vraagt. Van. Ja. Waarom betoont gij mijn gunst? Dat u uw oog slaat op mij, hoewel ik een buitenlandse ben. Ze had geen deel aan Israël. Maar Boas antwoordde. Zei. Het is mij allemaal verteld. Wat u voor uw schoonmoeder hebt gedaan. Hoe gij al het oude hebt achtergelaten. Hoe gij uw moeder en uw vader in uw geboorteland verlaten hebt. En naar een volk bent gegaan wat u daarvoor niet kende. En zo waren ook wij, eens geen volk, maar nu Gods volk. En ik vraag me dan af, hoe zou dat zijn als we dadelijk voor onze schepper komen te staan, voor de Heer Jezus Christus, door en voor wie alle dingen zijn geschapen? Zou hij dan zeggen, trouwe dienstknecht, gij hebt wel gedaan? Toch lezen we ook dat er wordt gezegd, dat er mensen bij Jezus komen waarover Jezus zegt, ik heb u nooit gekend. Terwijl deze mensen zeggen, ja maar wij hebben toch in uw naam. Wij hebben. En dat is niet Gods hart. Het gaat God wel om ons. Maar niet omdat wij dingen uit onszelf zouden doen. Maar omdat wij in zijn naam de dingen zouden doen. Vanuit een nederige geest, vanuit een hart dat verootmoedigd is. Deze Boas komt in ten dele. Rut
raak met hem aan de praat. Ze wordt uitgenodigd voor de maaltijd. Ze delen brood en wijn met elkaar, een beeld. Wat wij op een steek hebben gekregen van het nieuwe verbond. Wat wij zo dikwijls als wij samenkomen met elkaar mogen delen. Gedenken de zijn dood totdat hij wederkomt. En dan komt Rut terug bij Naomi. En die vraagt: mijn dochter, hoe is het gegaan? En dan vertelt Naomi. Rut vertelt aan Naomi dat ze bij Boas op het veld de aren heeft mogen rapen. En ze komt thuis met een overvloed die ze nog over had gehouden nadat zij verzadigd was. En Naomi is sprakeloos. En ze verandert terstond van de bittere weer in de lieflijke. Ze ziet het weer. Er is hoop. Er is een toekomst. Deze Boas, die zou onze losser kunnen zijn als hij dat wil. Zoals Jezus ook u en mijn losser kan zijn, omdat hij dat wil. Deze Boas is een bloedverwant van de kant van Naomi. En ja, daar waren wetten voor. En hij had het recht. Niet de plicht, maar het recht. Om hun vrij te kopen. En om hun in ere te herstellen. Op dat moment, dan zien we dat Naomi de leiding neemt. Ze neemt de touwtjes in handen en ze spoort Rut aan. Om naar deze Boas toe te gaan en hem te confronteren met dat hij de losser is. Nou, dan hebben we een prachtig beeld van waar Rut zich nederlegt. Aan de rand van de korenhoop. Waar Boas nadat hij gedronken en gegeten verzadigd is geraakt. En zij gaat liggen aan de voeten van Boas. Zonder dat ze daarbij wordt opgemerkt. En ze doet eigenlijk alles wat Naomi haar instrueert. Ze is gehoorzaam. En dit doet mij denken aan het verhaal van de bruiloft in Canaan. Waar de wijn op was. En waar Maria, de moeder van onze Heer in Heiland, tegen haar zoon sprak: mijn Heer, de wijn is op. En toen reageerde Jezus met de woorden: mens, wat heb ik met u van doen? Mijn uur is nog niet gekomen. Ik kan me zo voorstellen dat Maria hierdoor ontmoedigd zou kunnen zijn. Maar in tegenstelling daarvan zien we een reactie. Namelijk dat zij tot de discipelen spreekt: ga en doe al wat hij zegt. Met als gevolg dat er wonderen gebeuren. Dat water in wijn verandert. En zo doet God vandaag de dag nog steeds wonderen. En zo als de Heer Jezus zich toen ontfermde. En zich vandaag de dag nog steeds ontfermt over u en mij. Als wij hem daartoe staan. Als wij aan zijn voeten gaan zitten. Denk even aan Martha en Maria. Hè? Waar de een bezig was. En de ander knielde aan zijn voeten. En degene die bezig was zei: ja, Heer, moet u er niet wat van zeggen? Zou ze mij niet even helpen? Maar Jezus zegt: zij heeft het beste deel gekozen. Om neer te knielen aan mijn voeten. Om daar in die vrede en rust te zijn. En zo was Rut ook aan de voeten van Boas. En zij spreidt uw vleugels. Als hij dan wakker wordt midden in de nacht, dan zegt Rut: spreid uw vleugelen uit over uw dienares. Want u bent de losse. Zij zei: Rut, zei ik ben. Zij zei: ik ben Rut, uw dienares. Zij zei niet: ik ben Rut, de Moabitische. Zij leefde in haar nieuwe positie toen al. Zij leefde in geloof. En dan zien we daar dat deze Rut daar zichzelf, ja, onderwerpt aan een Boas.
En dat Boas zegt, ja, er is nog een losse, nauwer verwant dan ik. En ja, we moeten eerst maar eens kijken wat die zegt. En dan zien we daar, als we in de poort terechtkomen, hè, nadat Naomi dus... want Boas spreekt de woorden tegen Rut. Van, als hij u niet wil lossen, dan zal ik u lossen. Boas zegt eigenlijk, het komt goed. En als Rut dan daar komt, terug bij Naomi, en dat vertelt, zegt Naomi, ga dan rustig zitten tot u weet hoe deze zaak zich verder ontwikkelen zal. Want deze man zal niet rusten, voordat hij vandaag nog een einde heeft gebracht aan deze zaak. En zo is het ook met de meer dan Boas, de Heer Jezus. Hij rust niet. Hij bidt en pleit voor ons. En dat gaat maar door. Zijn liefde is eindeloos. En dat is fantastisch. Vervolgens gaat Boas naar de poort, een plaats waar het recht werd uitgesproken in die tijd. En daar waren de oudsten van de stad en hij nam daar getuigen voor zich. En hij confronteert daar de losser die nauwer verwant is. U daar, hoe u ook heet. De man wordt niet eens bij naam genoemd, want hij is niet belangrijk. Hij wou zijn verantwoording ook niet nemen. Want het lossen was een recht. En toen Boas hem daarmee confronteerde, dat hij dus het recht had om te lossen, deze persoon waarvan we de naam niet weten, u daar, hoe u ook heet, die wilde dat wel doen. Totdat Boas hem confronteert van ja, maar als u dat doet, dan komt Rut er ook bij kijken. Dan moet u ook Rut tot vrouw nemen. En zo is het vaak ook met ons. We willen wel Jezus volgen. Maar dan komen de kleine lettertjes. Want het is niet vrijblijvend. Het is gratis. Maar het kost je alles. En er komen dingen bij kijken. En er wordt van je verwacht dat je een redelijke godsdienst gaat uitoefenen. Dat je je lichaam gaat stellen als een heilig en Gode welgevallig offer. Dat je van de Heere God boven alles houdt en van je naaste zoals van jezelf. Dus dan moet je van jezelf gaan houden, dat is al een ding. Maar ook nog van die mensen om je heen. Dat is wat. En deze andere losser, die was bevreesd dat zijn erfelijk bezit ten gronde zou gaan. En kozen voor hem het toch maar niet te doen. En Boas krijgt vrij spel. En dan zie je dat de hele zaak omgekeerd wordt. Boas lost Rut. Hij neemt Rut tot vrouw. En zij werd zwanger. En er is vreugde in het huis. Zij zou een zoon krijgen. Zij baarde een zoon. Obed. De vader van Isaïe, de vader van David. Het verhaal eindigt met een geslachtsgeschiedenis. Die terugreikt naar het verleden. Vanaf Peres. Naar de voorvader van onze Heer Jezus Christus, koning David. En wie had gedacht dat daar deze ellende die we zo in het begin van dit prachtige boekje hebben aangetroffen. Een geschiedenis van dood. Dat daar zo'n mooi leven zou uitkomen. Een zoon is geboren bij Naomi. Mogen deze vrouw die in uw huis is gekomen zijn als Rachel en Lea. Die beide het huis van Israël gebouwd hebben. Handel dan kloek in Efrata. Maak u een Efrata, betekent vruchtbaar. Maak uw naam in Bethlehem. Mogen uw huis als het huis van Peres worden. Peres die ons doet herinneren aan een ander zwager huwelijk. En de tijd ontbreekt mij om al die geschiedenissen om daar dieper op in te gaan. Maar ik hoop u toch iets mee te geven van
hoe weldoordacht God dit allemaal gearrangeerd heeft. En hoe mooi het is. Dat al lijkt de situatie nog zo uitzichtloos. En ik spreek uit ervaring. Ik heb dat ook in mijn eigen leven ervaren. Er is hoop. Er is een God in de hemel die naar u omziet. Het woord zoon en bouwen. Dat is in de Hebreeuws aan elkaar verwant. En het is de zoon die het huis bouwt. Maar het is ook de zoon, de Heer Jezus. Die het huis voor u en mij bouwt. Een huis niet met handen gemaakt, maar dat eeuwig staat in een hemel. En ik verlang ernaar. En ik geloof u met mij. Hiermee overkleed te worden. En dat wij bekleed en niet naakt bevonden. Op een dag voor onze schepper mogen staan voor de meer dan Boas. En de woorden mogen horen. Gij hebt het goed gedaan. Trouwe dienstknecht. Dat is wat ik u vandaag wou meegeven. Tot zover. Amen.